Goeie, dit is de K-route. Ik ben hier in Hege Bointum, want hier wint Jaap Knip. En Jaap Knip is Bieltje kunstenaar en een van de 29 deelnemers aan de Lauwersland Kunst aan Huisroute. Dat wie het vorige weekend, maar het is het komende weekend weer. Dat als je hem willen, dan ken je hem daarheen. Nou, daarover wat meer. Ik zal hem eerst vertellen wat we oors nog in dit programma hebben. Componist Jon de Haas creëert een speciaal stuk voor de stichting Geuzenverzet. Een moerting met een van de beste schreeuwers voor theater, Lot Vekemans. En de schreeuwer Trines Riemersma is verstoren. We zeggen waarom. Maar eerst even in Vlaardingen, want daar werd juist de Geuzenpenning uitreikt. Net aan een Fries, maar wel op muziek van een Fries. Componist Jon de Haan die weer vregen om speciaal voor deze ceremonie een nijstik te schreeuwen. Nou, dat is een hele eer vanzelf. Maar ik heel aardig is dat kroonprins Willem-Alexander bij de première aanwezig was. Hoe kwamen ze erbij dat ze jou vregen hadden? Ja, dat weet je nooit. Men kent mij natuurlijk, ik ben als componist ben ik natuurlijk vrij bekend in die blazerswereld. Dus men heeft een bepaalde stijl voor eigen aan die ze daarvoor hebben en daar ze mij dan bij zocht. Ja, dat viel ze wel vereerd natuurlijk. Ik bedoel, niks menselijks is me vreemd. Als dat van vregen was, dan viel ze vereerd. Jon de Haan heeft als professioneel muzikant, dirigent en componist al een imposant oeuvre op hoog niveau op zijn naam staan. De prestigieuze uitnodiging van de stichting Geuzenverzet om een nijstik te componeren voor de 24e uitreiking van de Geuzenpenning beschouwt hij als een kroon op zijn werk. Te uitbundig, ik had ik in mineur eigenlijk, dat wel. Het was feestelijk, maar net te. Met een beetje bij de hele evenement moet het passen, hè? De Geuzenpenning is de aandenken van de verzetsgroep De Geuzen uit de Tweede Wereldoorlog. Elk jaar wordt de penning uitreikt aan iemand die een bijzonder inzet heeft voor de democratie. Er is een opdracht bij. Er moet een fragment inzetten van een psalmmelodie. En dat begreep ik eerst net, maar toen bleek het zat te wijzen. Er binnen een boel van die geuzen, een groep van die geuzen, binnen op een gegeven moment fuseerd in de oorlog. En toen ze daar naar Talijn werden, toen zongen ze dat lied. En wat denk ik heel aardig is, zoals het is bij dodenherdenking, dan heeft ze altijd een trompetist die zijn signaal speelt. Nou, dat signaal heb ik net gebruikt. Maar er was een trompetist gebruikt. Die stiet helemaal verderop in de kerken, wat goed is. En die speelt dan ook een bepaald signaal. Man die weer de première van het stuk De Geuzen Medal van Varen in de Grote Tjerken van Vlaardingen. Tijdens de repetitie, voor het officiële deal, jet de Haan zijn compositie voor de eerste keer live spelen. Nee jongen, dit is heerlijk werk zo. Dit is totaal geen stress. Het is, je geeft gewoon in één en klaar is het. Ja. Wie het een dreegstik voor je? Hier zaten wel een aantal haken en ogen aan. Omdat het toch in de ritmiek heeft Jan het er best lastig gemaakt. Met 16e, 32e triolen, 16e triolen en die timing, dat is gewoon heel erg lastig. Vertrouwen hem helemaal tegen. We zitten een beetje te gek, ja, maar wij kennen elkaar al heel lang en ik weet dat hij garant stiert van een hele goede uitvoering. Ja. Nou, dat jouwt mijn soort vertrouwen. Hij is de wisselwerking goed zo tussen de trompet en de orkest en de trompet. Verder wel, alleen die techniek. Ja. Ja,
Ja, dat is moeilijk, hè? Ja, ik denk dat de rest even wat terug. De Cubans wel spelen die met de hardste stokken in zijn. Dat mag voor mij echt ook brullen, hoor. Ik moet zeggen, dit was een hele indrukwekkende bijeenkomst. En het was een hele eer van mij dat mijn stuk hier spelen waren. En de uitvoering, ja, die was gewoon fantastisch. Nou, wat wil je nog meer als componist? Toneelschrijvers die op het hoogste niveau werken, die heeft net zo'n soort in Nederland. Maar Lot Fekemans is wol sanien. Ze schreef hier het stuk Gif van het renommeerde theatercelschap NT Gent. Een stuk dat hier bekroond werd met de Taalunie Toneelschrijfprijs. Annette Huisman die zocht erop. Hallo. Ze zijn in de zaal, neem ik aan, hè? Ja. Oké. Lot Fekemans had het drok. Iedereen wil maar haar praten, nadat ze die grote prijs won had. In april zit ze in Moskou, in mei in Roemenië, begin juni in Keulen en München en met juni wordt Gif spelen in Montpellier. Maar nu eerst, NT Gent, werd het stuk verskreur in Frascati, Amsterdam. Ik hoop dat jij ook blij bent om mij te zien. Nee, niet aanraken. Sorry. Weet je wat ik vreemd vind? Dat dingen pas gebeuren als het je niet meer uitmaakt. Als je het eigenlijk niet meer nodig hebt. Heb je het over mij? Ook. Dus het maakt je niet uit dat ik er ben? Nee, dat zeg ik niet. Zeg jij wel? Maar dat bedoel ik niet. Je hebt me niet meer nodig? Nee. Dat is toch positief? Als je iets niet meer nodig hebt, dus zonder iets kan, niet afhankelijk bent. Ik bedoel dat positief. Ben je dan wel of niet blij dat ik er ben? Oh, ik ben zo blij dat jij er bent. Dat wij hier... Neem aan als je schrijft dat je het stuk ergens ook ziet. Nee, Of ik hoor het. Nee, ik zie het dus niet. Helemaal niet. Dat maakt het eigenlijk ook wel lekker, omdat ik kan nooit teleurgesteld raken in het beeld. Dat ik denk, nou, ik had toch iets leukers bedacht. Ik heb helemaal geen beeld. En als ik beelden heb tijdens het schrijven, dan is het hooguit een reëel beeld van dat ik die mensen voor me zie. Maar niet een toneel of niet een theatraal beeld. Ik hoor gewoon heel erg de klank en het ritme. Dat hoor ik wel. Jouw drama, alles was altijd jouw drama vanaf dag 1. Jouw zoon, jouw verlies, jouw lijden. Alsof ik er niets, maar ook niets mee te maken had. En waarom? Huh? Waarom? Jij hebt niet gezien hoe die werd aangereden. Jij was er niet bij toen het gebeurde. Oh nee, niet weer dat verhaal. Ik was er niet bij toen het gebeurde. Nee, ik was er niet bij toen het gebeurde. Ik zat op de redactie in een of ander lulverhaal te tikken. Over God mag weten wat. Ik vind die tekst zo goed omdat wij er nu achter komen. Dat we er gewoon in gaan en we komen elke avond anders uit. Dus er ligt echt niks meer vast. Ja, de woorden liggen vast. En de mise en scène ligt vast. Maar waar de emoties komen of waar het hoog oploopt, waar er pauzes vallen, dat is niet meer... En de ene avond, we hebben bijvoorbeeld een week geleden met de regisseur gewerkt.
Jeroen Simons, en die heeft toen net weer een draai aangegeven, waardoor het net weer iets anders is. Waardoor die voorstelling net weer iets ouder is. En dat kan dus allemaal met haar tekst. Het is een situatie voor pakweg een soap. Hè. Het zijn gewoon of voor een heerlijk feuilleton. Het zijn gewoon 2 mensen die hun kind kwijt zijn. En wat zeggen die dan als ze elkaar na 10 jaar terugkomen? Maar ze heeft daar toch een bepaalde dimensie aangegeven. Dat het ook en ook dat het bovenmenselijk wordt en ook gewoon juist heel erg menselijk. En ik hoor ook van mensen die dan geen kinderen hebben of die angst misschien nog niet delen, dat die er ook wel dingen in vinden van relaties en van over de liefde en algemeenheden over het mens zijn. Dit moet een stuk worden waarin de code voor het publiek is dat je mag huilen. Dat het is van, nou, laat maar gaan, weet je wel. Hou je vooral niet in. Maar ik kan natuurlijk dan niet schrijven met, nou, laat ik eens kijken of ik hier mensen aan het huilen krijg. Dat vergeet je eigenlijk bij het schrijven. Maar het is wel een uitgangspunt geweest dat ik dacht van, ja, ik wil wel dat die code ergens in dat stuk komt. Omdat dat eigenlijk mezelf de permissie geeft om dat gebied in te gaan. Want het is toch een eng gebied, vind ik. In 2004 kwamen Lot Vekemans en Iet van de Ploeg uit Utrecht naar Appelskeer om een libben op te bouwen boeten de drokte van de stad. Haar missie? Een herberg en een plak voor Lot om te schreeuwen. De bouw is nog altijd sterk, maar Lot had een eigen plak kiezen om te winnen, krekt over de grens in Drenthe. Alsjeblieft. Van het trouwtje, lekker boterhammetje. Uiteindelijk moet je jezelf toch echt helemaal terugtrekken. En van alle verbindingen die er zijn, moet ik toch wel steeds los. Ik zoek het ook wel op, hoor. Ik merk dat ik ook, elk jaar ga ik ook wel 3 weken weg. Alleen. Ook om enigszins die eenzaamheid, maar ook de verveling of dat soort dingen te voeden juist. In plaats van het te ontlopen. Omdat het toch voor het schrijven is verveling een hele goede inspiratiebron. Ja. Ja. Wachten. Dat is fijn. Ik hou heel erg van de kracht van haar poëzie. Het doet me altijd een beetje aan Judith Hertzberg denken. Judith Hertzberg-achtige schriftuur. Zo op het oog, wat Steven net zegt, heel eenvoudige zinnen. Maar de constructie waarmee ze die woorden dan, op welke manier ze die rangschikt, die is heel poëtisch. Dat vind ik er ontzettend mooi aan. Het wonder had hem weer voltrokken. De voorstelling zit erop. Lot is blij dat ze hem weer eens zien had. En de spelers. In maart is gif van Intelligente Jenny Zwolle. En op 14 oktober van het jaar komt het stuk naar de Harmonie in Ljouwert. Het vaardier zit er aan te komen en het is mooi waar om er even op uit. Dat je hem zo'n het komende weekend wel even de Lauwersland kunst- en huisroute dwaan kennen. Voor de 20e keer dit jaar horen beroepskunstenaars uit Noord-Friesland en Greensland hier op een atelier. Nou, dat dienen ze het aanroende weekend, maar het komende weekend doen ze dat weer. Je hebt een mooie folder maken. Als ik die folder zo schuur, dan is dat dat nog een 29 mei, heb ik begrepen. Ja. Daaruit. En dan ga ik nog terug Noord-Greens. Ja, het is in het Lauwerslandgebied. Dat is natuurlijk in Friesland en Groningen. De route is ieder jaar wat wisselend, maar altijd zo rond de 180, 190 kilometer. Dat kan wel eens wat wisselen. En op die route, ja, je komt door de prachtige stukjes natuur. En omdat kunstenaars ook nog wel eens wat achteraf wonen, of juist heel onverwachts in een woonwijk, kom je op plekjes waar je anders nog nooit geweest bent. Wat is dan nou leuk aan zo'n atelierroute? Het leukste is natuurlijk mensen ontmoeten. Ja? Dan zien wat mensen waarom komen ze hier, wat willen ze zien? Ja, ja. En zijn ze geïnteresseerd in abstracte kunst, want dat is natuurlijk wel... We maken er een mooie dag van. Ja, we genieten er ook van de ene doet het zo en de andere doet het zo. En, nou, het ene vind je mooier dan het andere en dat blijft ook zo. Maar het inspireert ons ook elke keer weer. Ja? Ja. Ja.
Justioen is op 22-jarige leeftijd de schreeuwer Trinus Riemersma verstoorn. Hij werd rekend als een van de belangrijkste schreeuwers van zijn generatie. 2 keer won hij de Giesbert Jabeksprijs. De eerste keer met zijn debuutroman Fabriek, 1964, en de andere keer met De Redeboeren, 1992. Hij debuteerde in 1964 met de roman Fabriek. En dat klapte er direct in. Dat boek dat voel op, door zijn prachtig stiel, maar ook door de thematiek, want het beschreeuwt eigenlijk de teleurgang van een arbeider in de fabriek. En daarna heeft hij eigenlijk gebouwd aan een opgriezelijk groot oeuvre, wat hem toch wel skymerkt door een prachtige stiel. Hij is stilistisch en echt geweldig. Ik wil altijd zoeken naar een nieuwe vorm. Dat is heel apart bij Trinus. Elk volgend boek weer oors als het vorige. Hij boer altijd weer zoeken om nieuwe uitdrukkingsvormen te vinden. En vanzelf is het toch zijn levensgevoel wat er in die boeken naar voren komt. In het begin wie het vooral het idee dat literatuur mensen net in illusies leven maakt. Mensen met literatuur met strijden tegen de macht. Ik tegen de macht van de illusie. Maar later wordt het wat milder en dan is het meer zijn levensgevoel van wat onder andere in dat prachtige boekje van Jelke Bos, dat hoenenboekje, naar voren komt van neem het leven zoals het is, geniet ervan, verdraag de pine en merk je verder net. En dat had ik zelf de uitdrukking gebracht. De mensen die het zien columns lezen hebben van de laatste jaren in de laute kranten, die weten hoe er compromisloos hemzelf wie en zoals kreur ik over zijn ziekte. Jochen en Jelien maken Annette Huisman de volgende reportage met de schreeuwer. Interviewer. Professor Courier, wat zijn de symptomen van explosieve dementie? Courier. Hij had correct een scenario klaar van een rampenfilm. In Inebenskes wordt de westerse vrouw getroffen door een terroristische aanval met de ziekte explosieve dementie. Maar u ziek? Iris in de 2 weken op vreed een column in de Ljouwerte kranten, waarin er met humor en een scherpe pen politieke zaken net uit de waai gaat. Vaak schenkt het zakdiervetje. Een jaar met inademen is een jaar met de holle en een nee met het het. Oké. Ja. En dan binnen er ook nog plannen voor een eigen uitjouwerij, mijn eigen eker, dat hij volslijn eigen baas wezen kan. Ik bewaar het allemaal al. Maar om 1 uur moet de baas eruit maar zitten. Zitten. Maar het moet zitten. Dat doet er een van die onverhoord ze uitvallen. Dan roept er wat kwam. Ja. Zitten. Zitten is een wild niet. Zitten is een raamman. Het is een verschrikkelijk leer beest verzat. Maar ja, uitbunnen, dat is een macho, hè. Fris, zitten, fris. Ja, maar zijn voorganger Jelke, die had een boekskraan. Jelke had een boekskraan, ja, hij zit er nog net aan het komen. Dat zeker wel, Jelke weer een literaire hoen, wat ben je stoken. Ja, zit er erin bij deze? Ik ben bang van net. Hij is vrij intelligent, dat wel. Maar dat ben hoendags, hè? Ja. Deze oer het Libben en de Dea kwam uit in 2001. Het is een soort van hoenenfilosofie, schreeuwend door Labrador Jelke, waarin er hem afvraagt dat zijn baas omkool, Trinus dus, hem net beter dingen gaan laten kennen hier. Net dat betekent. Mis kwam hem echt in sterren in die tijd en ik wilde zo zomaar de Dea te wandelen. En toen heb ik Jelke zijn levensverhaal vertellen laten. En zijn tegen nu de Dea. Weer? Daar ene. Zo jellen bij de wal op en dat weer mis. Ja, die vreselijke rij die zat vergroeid weer. Ik ging kracht met die stakker. Alleen de voorpoorten kon klauwen, maar de achterpoorten kon hem net omheen drukken. En die weet niet een de keer. Poorten omheen, eigen niepen. Absurd. Zeg je aan? Dat is mijn idee, want ik kan een interpretatie wel wijzen. Van baas help mij. God nog daar. Dus ik was zo vreselijk. Ja, die boem, de 14 en ik ben net zo spontaan. Maar doe wel. Jelke had eigenlijk zo in de meeste maatsen viersen te draag, hè? Ja. Dat had er vanzelf gelijk om. Dat hoeft ik al in net. Ja. Maar jou je dat nog aanlutsen, dat de hoen dat zei? Ja, ik wil wel aanlutsen. Ja, maar ik bedoel, je komt er wel verder terug je personen, je figuren in boeken. Die zeggen soms opmerkelijk snoorde dingen. Die je zelf nooit bedenken kan. En die komen dan toch de frasken in een verhaal. En dat is nieuwsgierig. Dat is een grote vriend van deze fietsen die daar komt. Dat
Dan komt een grote vriend van die jongen. Maar die wil niks van die witte leuk. Ah, die is zijn eigen wier. Ah, dat is verschrikkelijk. Fret die vrouw maar op, ziet ze? Verrekte reuven. Fret die vrouw maar op. Dat ging, ziet ze dan toe. Gekkenhuis is best. Nou, misschien. Hij wil niks van die witte, ziet ze. Arrogante kloor. Ja, arrogante kloor. Arrogante kloor. Riemersma zijn eerste roman Fabriek uit 1964 had een hele protte opsquarioen. De expliciete seksuele passages en een onheilig godsbeeld schokten een part van de lezers. Maar Meenskrotten Rotmeensken uit 1966 wie dat net oors. Ik ben dwande met het omstavingen van Meenskrotten Rotmeensken. Dat is zelfs van 1966, dus in oude stavering. En dan zijn er stukjes van mij dat ik me daar niedergemaakt zie. Dat de mensen critici net zozeer stroffelen om mijn boek, dat vind ik prima. Maar dat ze mij als een mens kan schilderen. Ja, dat is dat bad? Dat is wel bad, ja. Ik had er echt hinderen me gewoon bij het solliciteren. Maar ik wilde wel iets gauw worden, ik wil mat houden. Dat is letterlijk al je bijlijn, maar op dat tijd weer het min. In 68. En toen heb ik in solliciteren en dan je komt het nooit te weten vanzelf. De mensen ben net zo eerlijk, maar dan speelde dat feit dat ik boekenskunde wel een rol. Kreeg ik in beneming vanwege fabriek. Ja, dus mensen gewoon net een master voor de klasse had die over seks kreeg. Over seks en God, nee. En het gekke weer, bij een Iepenbiererschool kreeg ik een poort in de kroon, word ik weer christelijk. Dus hij wil je zending bedrijven. Ja, dus dat valt je heen dat dus geval is kip. Ja. Nou, het was net een leuke tijd. Nee. De Rede Warre kwam uit in 1992 en wat zo'n lange tijd beschouwen als Trines zijn beste boek. Ja, de Rede Warre had ik vanzelf een heel bulte in kwijt kennen van mijn leven en mijn jeugd. Dus dat bleef een van mijn 5 favoriete boeken. Maar aan de andere kant, nou, de klap is volle beter kunnen. S'nachts doet het Friesland-dok op Nederland 2, medisch om 11 fjouwen. En jongens hier op de regio een speciaal programma uit over Trines Riemersma. Toen zie je dat dakleer er op. Ja. Nee, dat heb ik er dus allemaal opgesmolten. Dat zijn gewoon resten dakleer. Dus ik heb dit opgerold en er toen allemaal resten bonden en resten dakleer opgesmolten. Binnen totempalen? Ja, nou ja, ach. We binnen naar Ternaat rijden, naar het atelier in de mooiste plaats van Ankie van de Kamp. Het hoeft voor mij nooit zo vol te zijn. Het hoeft niet zo druk te zijn. Ik vind het wel prettig als het een beetje relaxed is. Maar mensen blijven vaak heel lang als ze hier komen. We werden toch heel mooi. Is het echt om dingen te verkeerpen of meer? Nee, het is voornamelijk om het te laten zien. En ik vind het leuk, want je werkt toch meestal alleen. Dus het is leuk om te laten zien wat je aan het doen bent. Het is leuk om de reacties van mensen te zien. Voor water het komende weekend op Uitwol en de Lauwers Routebalans. Zorg voor meer informatie op www.kunstaanhuis.nl. Met die ruwe bijenwas. Wat zijn gewoon paardenkeutels? Dit weer de kaartroute voor deze week. Na week dan hebben we Macbeth. Bewerken en spelen toch de meesten van het theater. Cabaret van Cabaret Noordenbos en Co. Ze vliegen het hele longen terug. En een moord in de 30 jaren in Liaut. Als inspiratie voor een ballade, een toneelstuk en een stripverhaal. Van nou, bedankt voor het zien en tot na week.